Let alleen op wat jij met je bovenlichaam wil doen. Je bovenlichaam wil naar links geleunen en je heupen gaan naar rechts. Ja, gelukkig. Let op dat je echt dan het allerbelangrijkste je bovenlichaam dan niet tegenhoudt. Dan blijf je heupen gelijk ook al recht. Ik kan nog wel zeggen, druk je rechter heupen terug. Maar als je lichaam dan terug blijft staan, heb je nog niet zoveel. Weer mee op, andere benen schrijven op, tempo maken. Ja, op nog een beetje gas geven weer. En dan gelijk met je binnenbenen buiten, niet naar binnen sporten. Kom. Nog een beetje meer gas erop, kom. Op. Ja, dat is goed. Gaan we pakken gelijk in 2 voltes verdelen bij A en bij C. Ga je gang. We pakken 2 volts bij A en C. Jacqueline, kijk alleen eens naar je linkerhand wat die gaat doen. Die gaat naar rechts, hè. Hou je linkerhand van de hals. Linkerbeen, dan mag je best een beetje mee rechts van tegen sturen. Maar niet met je linkerhand naar rechts gaan zitten. Dan niet doorrijden, toch? Je tikjes weer de rechterkant. Andere been. Een beetje tempo maken, erop ook. En even voelt gelijkmatig verdelen. Dus let op, overal één grote stukken ertussen. Kijk, niet 2 andere rijen tegen de ene rij. Je kunt er 1 hand sturen. En dan wordt het volgens niet te klein. Doe ze nog even. Beetje erin laten kijken. De recht blijft zitten maar. Even opletten bij je hemels. Jacqueline, nou niet met de billen inhalen. Drop ook binnenbeen bij komen met de buiten van je binnenbeen. Zit doet dat even op. Ja, nee. Ja, lijkt als je die buitenbeugel af. Doe die binnenhand van de hand en dan doe je met je rechterteug echt een keer een paar wat teruggaan. Dan hou je linkerhand breed. Want als je naar buiten kijkt, dan moet je niet op je binnenbeen reageren. Dus zo buiten nou, mag je met je rechterhand best wel terughalen. Maar je linkerhand moet breed blijven. Nou, moet je zich afgeven. Niet dat je dat in het bochtje voelt. Ja? Probeer allemaal de paarden een klein beetje naar binnen te laten kijken en niet naar buiten. Dus in die hoekjes. Zit de binnenbeen bij. Of binnenbeen bij. Binnenhand breed en dan stuur je met je buitenteugel terug. Snap je wat ik bedoel, Sintje, of niet? Kijk eens naar mij, voor je linkerhand van breed houden. En gewoon goed linkerbeen, maar mag je je rechterhand best wel terugsturen, maar dan wil die wel het links houden. En kijk dan nu wie straks zit. Stel dan voor dat hij naar binnen valt. Dan gaat je hand terug naar die hals, je linkerhand en je rechterhand gaat dit ze doen. Ja, je moet gewoon echt die 2 handen goed rennen. Linkerhand breed en rechterhand terughalen en binnenbeen blijven. Echt goed voor je linkerbeen ophalen. Want daar zit je probleem dan. Ja? En dan gaat hij je hand weer vastlopen zetten. Raak gewoon weer rustig aan. Steeds die laat nog iets meer naar binnen kijken. Annika, goed in je mond maken. Opsluiten. Super. Binnenbeen bij. Kom, binnenbeen bij. Ja, Annika, rond maken. Wel die polsen recht houden. Ja, zit inderdaad gewoon eraan. En nou niet meer naar binnen zijn. Aan je zit, blijf nou even gewoon recht uit ergens op die voel te zitten. Niet allemaal binnen elkaar. Stop. Binnenbeen maar. Stop. Waar je binnenbeen aan. Stop. Kijk hem eens naar voren op 2 benen. Stop. Naar voren. Naar voren. Naar voren. Naar voren. Ik wil die niks bij. Naar voren. Hij is gas, Jacqueline. Deze gas. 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 En dan binnenbeen erbij. Gas. Want dan is hij veel te traag wordt, dan doet hij nog helemaal niks meer. Dan slaat hij gewoon heerlijk af voor jou. Kom, gassen. Gassen. En dan ook je nog even. Geef een stukje bij je, Jacqueline. Kom, snel dan voor je benen. Kom, nog je benen. Kak, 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 kak. En niet zo die binnen te maken. Ja, hand al aan. Ja, ze gaan niet meer binnen doorkomen. Nou, even voorbij gaan ze dan niet meer binnen door. Jacqueline, stop. Stop. Kak, kak, kak. Stop. Stop. Rijden, rijden, rijden. Ga je benen. Stop, stop. Ja, vol blijf. Niet zo die binnen terug. Niet zo door binnen. Rijden weer heen, Jacqueline. Kom. Niet kriebelen, niet klap. Rijden. Zeg niet binnen bij. Binnen bij. Kijk niet naar je linkerhand wat hij gaat doen. Zie je het of niet? Gassen, gassen, gassen. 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 En dan ook roestig heen. Binnen bij. Niet kleiner rijden. Dan gaat hij tegen alleen maar gassen rijden, Jacqueline. Hij is slim zat. Niet in van die Rio. WTO. Zeg niet geen gassen insturen. Kom. Hij komt er echt niet verder uit.